Goedemiddag volgers, goedemiddag. Aan al mijn volgers wil ik zeggen goedemiddag. Groeten naar Rotterdam, Den Haag, Paramaribo, Nikeri, overal. Want me ziet jongen. En dat ik me blijf vallen, hè, maar me ziet overal bijna grond tapusrana mande, wisrana de. Ja, het is 3 uur, hè. Nog 2 minuten, dan volgens mij naar 3 uur ook bijna. Maar goed, ik ben er weer. Mensen miskeren, hè, misker. Ik sta bij het beloven 22. En dan go ook uit Utrecht groeten. Ik sta bij het beloven 22 november. Dan bepoor me Barba. Ja, Patricia, ja, jammer hè. Maar Barba moest ben goed. Morgen is mijn dag. Mijn verjaardag, hè. Mijn verjaardag, maar ik kom nog erop. Ik kom nog erop. Ernie, at Maja, goedemiddag uit Den Haag. Ja, Ernie, een van mijn leerlingen, hè. Ernie, mag ik dat zeggen, Ernie? Ik ben een van mijn leerlingen, want is maar dat je doel ik naar Kusimeren, naar Holland. Maar goed, ik wil nogmaals iedereen de groeten doen. En, ja, Tori def taki. Mana alasan bof taki. Isap tramai pot breaking news. Breaking news. Mensen, ik vraag me elke ochtend af te aan natuurpot me fushi voor lukote me wiki. Dat mijn actie misrefi te me start me nyang o mestra na mano nyaite. O mestra na ma ex don praxeri fado nyang. Da yabi leiders jaso ina kondre. Da de mai a koffie de mai chagyamang a brede meki yara ma o mestra na mano nyaite. Sede me bigi so. Want wanneer leiders denken dat ze al macht hebben en denken voor manipuleren libisma, dat die dena dei dat je shiete fasma e pina in a kondre sma e op een manting dat de praxeri followed by brede na nga two space gidep ching dat tangano yabi leiders de meisje kans voor tak na nga ding voor mij de maand na voor mij na de map 100 TV trawa na 200 TV trawa op fotongo trawa op 3 tongo de maand dekati yara wat aantal leiders wat dekati yon dat temetak so da unolobeng wanang kusing ay taksan san baga. Volgers. En misschien dat me ook kritische volgers toch. Isa eten met tak over staatsolie. Oesjes maar hem apotelijk directeur toch. Het was voor mij geen breaking news. Want ik had jullie al voorbereid. Toen ik niet bij Kari toch. Dat je duidelijk. Je ziet duidelijk vakkapitalisten voor toeman is door manipuleer het systeem. Dat op poti wan zij go stem. Dat mij ko begu huis aan huis. Dat de pot wan man. Hoe kan memrete? 200 of 3 miljoen. Met 300 miljoen dollar aan ethanol project. Against dat lobbyisme, potisme, van mijn tijd van vorige regering. De man CV, ik weet te stelen, ik kan je laten stelen, ik weet hoe te stelen. Ik weet hoe ik mensen voor de gek moet houden. Ik weet mensen te manipuleren. De soort man dat we potelijk directeur.
De leiders voor nu. Maar takwa santi daar. Ik zeg, en wat tak over hoogheid, maar first, mi go taki. Isi de man een counter minanga ABS. Mi pot ala saf ABS. Mi bet taki stas o da luka mas otron directeur. Wa groep deze opota malek directeur. Wat a feti. Na smafring mora money. De ma pota malek directeur. Maar de vergeti. Sa de beloof van volk. De vergeti tak was setting. De vergeti tak de tak red Suriname. Wisrana. U praxer bong. U praxer bos heeft sa. Wel jere nou. Voor mij is het al heel duidelijk. Voor mij is niets meer breaking news. Mi taking ba. En mo ta taking. Luku op sana staatsolie. Luku volgers kritisch. Sop sana staatsolie no. No waman tak over a 250 na 300 miljoen. Ethanol project. Brashong. Isa ome money na meka nga ethanol. Es mislukt. De man stoppa project. De man nyama money. De man bij oso na Miami. Trouwen bij oso na Indonesia. Trouwen bij oso na Holland. President. Ga je dat een dagje onderzoeken? Je onderzoekt dat, Juno. Hoe merk op mensen? De man sroto ex-VP Ashwin Adin. Maar je moet tak next eteto. Hoe merk op dat me ano man sa e jopo op Facebook ay takwan sa me onderzoek. Me kona nga sa Ashwin Adin tu. Me kona unom denki temi takwan sani of bino takwan sani damino de bisa. Mo pikiwang wama potwan sa tapa last video of me. En mo jen amino sa kareneng want mi apontu foka pakira to. Ik heb een paar weer pakira zo. Want dan mi kara maneng dan de pakira lek vorig 2 weken terug. Wat pakira mi go tekwa man. Maar ja, mi de voorzichtig nou, daarom mi no akar maneng. Maar amang potwan san Jimmy. Wat comments, no? Ja. Tak omdat mi no kies mi sen na NDP. Daarom met tak zo. Meneer, kokari meneer X. Te isim mi piki to. Maar mi wan piki you ele mi wan takang you publiekelijk. So sen mi be up na NDP. So sa mi go aksi. You sabi? If mi go aksi kis corrupt ching. De potip ching fu kis wan beurs. Mi no aksi ki na kusing. Mi no aksi ki rapsudit. Mi aksi wat tuching la tour nga flora. Nga tuching tameka. Omdat de chino gudu, de chino mafen beurs. Omdat mi got tagi wat tu verpleegsters. Nga bestuur, mi tako tu toppers voor NDP. De man bij mij heb de nga osso. Omdat de man alle responsa vende osso na buiten vrouw. Nga buiten disi, nga buiten dati. Dat temi taki, dat je ko temi tak mino kismisen. Meneer X, this man no fet jens ref nooit in NDP. Go aksi top NDP sa midugi NDP na nga oser. Minawa sa ko bari sa midugis le kwambe wafde be ko bar le ka fa mek toilet. Mi ana de wiswas man dat meneer X. Yara, dus no make me picky. If you attack on me, they call live on me, tap Facebook of YouTube, dan me picky Facebook volgers. Dan me tagis aan me do. Maar mi no picky ala sanja so. Dan te taki tak mi no kis mi sen. Dan actie de man in de NDP's. Gis ma mi go feti. Mi go feti de potisma.
Mi ko fet gi gesena jaso. Sa sebi ay na latur na rango. Ginas manat mi ko fetia. Dayo ko tay mi dat mi no kismisen. Ya, mi no kismisen ya. Wat ma tay mi mek mi pot more money. Tap rock of away. Mi no doing. Dayo ko tay mi tak mi no kismisen. Wat you sap mi boom. You no sap mi boom chocolade mars. You sap mi. Go ever meer na mi na oser. Ere, go aksi gisa mi go feti. Dek yo ko tay mi. Oy mi fet you an kusing. Oy mi ko do nepotisme. Luku de man view, na de man sa de nou. Mi nooit na fet you an familie. Tak mi dan, ala mi familie na hustle man. Ala de familie mi proberi full libi wan sweet libi. Nooit. Never niet. Dus jere nou, betre, mi de sasma potjo, betre you tapu. Wa mo piki wan sani. Nooit dis nan kusin fet jes refi. Mi na ondernemer, mi go fet gi roko. Dat sere wa mi shida fraude. Na lanti money de bon mek mit krifi. You lau? Aksi de man aksi mi. Roko fu 1 miljoen, mi was op 10 miljoen. Nooit, never niet. En no luck. Isabi toch? Daar de straf mi af. Mek de ko takan mi. Mek de ko tegi mi. Dus meneer X, te je piki dis man, sap sa je piki. En im lukbong, nanga yu adres aan zo de maaf mi, in op den tak de maaf mi ne e volg. Watu mi bade mij piki mi dat uno piki. No doing. Dus jere no, defi rustig voor si piki era. Dus volgers, even, ik moest deze man even corrigeren, tak omdat ik mijn zin niet heb gehad. En ook al is maar laulo sani boy. Maar goed, mensen, als je eten, als je breaking news eten op SLM, want alles is breaking news. Dus ik hoop dat de man kon aan eerlijkheid voor Taki, wie heeft SLM overgenomen en wie heeft SLM, wie gaat SLM nemen en wie dat nieuwe eigenaren zijn. Het is een kwestie van moment, want de mijn vriend zijn Jono, maar teki ai luku. Mi tegok ba mi da ai, mi de bumbu na ai, ano zomaar. Dus mensen, ik ben volg, want toen is mijn gym audio, want je moet opletten. Snorvis Caravan, Romeo, jongen, wie kado man. Goedenavond uit Rotterdam, Cornela Pinas. Goedenavond, Diepak. Ai man, I got up. Ja, hip hip was er uit de party. Ai, bye bye. Anil uit Utrecht, groeten. Ik zie ook Kensmil, ook de groeten. Maar goed. Dus mensen. Groeten Jerry uit Den Haag. Ai, groeten. Dus mensen. Omluku de leiders. Isabi. Against de leiders. Kom takke, motakke. Motakke, want isabi gwa hoog hard. Want Hoogaard. Dus ik begrijp bepaalde leiders niet. 21 jaar in dat cielo. I foforo. I dosani. Hey Hoogaard. Mano you wire. Mensen, isap sa de kan nengroso siki. Volgers, usap sa de kan nengroso siki. Dus we love de leiders voor nu. We love de leiders. De wan sabe de wan say kom. Agesang na nengroso siki de abiyon. Ze leren het niet af. Utap na nga nengroso siki voor nu jong. Hoe gaat je nou waf de toe jong? Ja nengroso siki. Hoogaard, je chasma gwa strati. Maar je op een kring rekker. Mim klei je uit. Hoogaard, vertel eens maar. If Robert Amarali nog wat takangay toelezen of dilezen. Tagi de man say chago. Tagi de pote. Hey, Hoogaard. Mo klei je uit jong.
Hoe gaat tegen de volgers wie? Zij wat chakwa strati. Zou je doen als je hello 21 jaar? Begin tegen de contract voor SZF. Dan gaan alle de zand zij doen. Je tegen de man tegen vergader. Ino me kwa santa PowerPoint. Wat heeft Hoogaard 21 jaar van Saman Dugesrefi? Wat heb je voor jezelf gedaan? Wat heb je voor je werkklasse gedaan? Potata papier ginesma. Iwan charesma was strati, met dag uit chare was strati. Era? Want against de strati wat we go, we bereik u doel. President sa toki takanga you toch? Nanga ramdin toch? You tegi des mafio, sa you tak drape? You tegi des ma, sa president bide you aan? You tegi des ma? Maar guess af asturu e chochoi. Isa ito, ang nangara oso siki e nakyu. Isa sami verder zo van pad Hoogaard. Das mitte je wat toeman. De matak mo soru no. Isi deze dalano bouterse. Machiavelli de karamato. Mita wat je bent tegen bouta. Je bent tegen bouta. Je no bent lobby bouta. Je bent wat kruisig bouta. Daarom met tegen de paarsman of me. De lichtpaarsman naar de helikopter zou komen. Die de allemaal zijn weer wat NDP trui. En kies een stempel corruptelingen. Je baas is een corrupteling. Die mensen van je zijn corruptelingen. Na de mannelijk Hoogaard. Die de tak NDP man. Daarom met de ommopoita partij. Liep de lichtpaarsman. Uka wisranang. Koina movement. Voor wisranang. Welkom. Na de man die zie. Lek Hoogaard. Chotkan. Na de Ashwin Adin. Na de watuf de man. A piste boda be yagi parmeser gwe. Mina be ondersteunen me be yagen gwe. Hij moest ook wel, want hij behoort ook tot de lichtpaarse. Criminelen. Criminelen. Jereno. Hoogaard. A piste ikong. Iko taka ngayon nang andin si Dalano Bouters. Damag ya papaf dringi. Ja toch? Damag ya papaf dringi. You change 63 graden. I change ene bena 720 igo direct. A 63 no beba stangi. Dus voor mij go 720. 720 graden view. I say je draai. Top? Minusap if je hebt 48 TV. Of je hebt 68 TV. Of 112 TV. Hoogaard. Want je leeg de man say wakabaka you. 21 jaar lang. Je is dom manipuleer. Iwa vertellen smaf you. Isap ibe kiswang lenen toch. Want die gonna want to bangi. Dai no kisa lenen toch. Dai longo. Surinaamse Postbank. Als zijn president sabede. Bouterse. Bella directeur. Kromosuto. Sasroto. Me kromosuto verteri. Van you kisa lenen. Lek 5 grond. 54.000 euro. Dat jongen contact idee dat je chasma was strati Hoogaard. Begin verter de huurcontract per de money dat ego. Ja? Ja toch? Want ex-VP Amarali kontakai to toch? Tak small last respect in ay tapu. O me mang na ngay zata. Mim gimoro. Mim tagi sa President Balofino Santoki. En nga ramdin bede to, nga yuto. Utaki to. Iferternes mafio. Sa yu tak drape, mim tagi you. Mim tagi de volgers. Mim tagi de volgers. Tak Santoki tagi you. Libasani, alle de projecten do ondersteun you. Taimi if melli. Taimi is Santoki no takanga you boom boom. Tak yere na hoki. Libasan gide yong wang. Libasan me kasan chawatra fa man nee. Aleg pars ay manipuleer you. Want you dringa papa. You dringa papa. Do gebruik you dat do vriend we dadelijk.
Wat if me no look boom? Volgens me, mo tegi, mo elan mo suka nummer voor miskin. Mo suka nummer voor ex-minister miskin. Dan mo tegi miskin. Ja toch? Want mo tegi miskin tak you dream papa. Meka man chawa sak go voor. Gwa pege of a man skrifi. Dat am doen aan you. Want je probeert voor manipuleerde volgers view. Want je actie verhoging dat die. Maar vertelde toe, dat de actieverhoging, adala no saka nooit. Alla de san in een winkel op een dubbel. You sap dat container op een prijsbaar? Wacht even, misjo, man potsana, nengere oso siki, nengere. Maar goed. Mensen, ano kosmi kosi ara. De biggest man sapsa metak over nengere oso siki. Mek de man go suku, vooral voor de leiders, temitak nengere oso siki. Ano kosmi kosi, maar goed. Nou, oru ten taki, voor man, te wan libis mai verander so. Dus uno go chara santa po egi sanino. Voor dan sabi de actie met dat leggo uit. Groetjes uit Lollipop Kondre. Sana sans. Ay min kado ishi. Mijn kan lollipop. Dus hoogaard. Hoogaard. You toch. Bigi tegen de man. De meka lijst op. Sa you beregi you familie. Nanga de smaf you. Nanga sa you beregi de selo leden. Dat hem doe. De sora volk. Dat keren nou. Ik heb alles hier. Voor de werkende klasse. Heb ik bereikt. Ja toch? Dan tak no ja leti. Maar je pot ook toe een lijst. De sansa you do. Nanga de money sa you teki. Nanga de vordering sa you nanga je familie meki. Dat je contact over nepotisme. Ja toch? Ja toch? Dus jere nou. Wat you upon biggie baby. Nanga de gewoon tactic tif you. Want hij best don fes bouta. Dat je kost bouta. Maar dan baka je bij bel bouta. Dat jere nou mo kiri even hera. Bas. Mane bouta sa. Mo pas spreken maar. Isabi toch. Mina politiek me do. Mim operatori moro. Mim operatori. Jere nou. You no sabi. Na de malek you. En mi bar ala de paarsman. De eerlijke paarsman. Mi be barding. Mi be barde man. Daarom. Me tijden wa me detok. Me mataki da kroy uno mataki ba leti. Mi tak ma latik ba. 10 jaar lang. De massa kolek helikopter. Luku pere de baka. No you hoogaard. You want manipuleer chance aan toki tuto. Wel jere no. Ano luk you. Ano luk. Mi ano sa toki man. Maar om de eerlijk in alibi. If je tak je kop gide werkende klasse. Desma say pina. Desma sa na monite manteng. They do des sa eerlijk. They vertel desma eerlijk. They onderbouwen eerlijk. Dame bribi. Tak you e mene nanga volk. You e mene nanga desma. Maar na you na puur 99,5% eigen belang. Puur. Iba poti her familie toch? Daarom finish aan behoren toch? Iba poti her familie na ambassade. Iba aan alles aan voor fene. Dat tide wa iba no je kost fene. Dat je daar bouwta. Dat je van MPS is in de eerlijk hoogaard. In de eerlijk. In tak van de. In am kanga draai sekbele san view. Toch? Lip asturu. Libina sturu. Anders mi. Eerst volgende live voor me. Dat is samen doen. In een sabi toch. Is je van me pot ABS toch. Dan een man counter me toch. Alle onderzoeken me pot in en me pot alles aan de papier. In lookboom.
Tak ala de sanfju. Mino poti. Tapa eerstvolgende live voor me. Temi go live. Mio pot ala san voor you. Mo saki ventil. Da ala de san say do. Da mo poten de je downloaden. Want long of them. I download a ABS kwestie. Maar de man counter me. Dat hij downloaden. Dat is chami kwa rechter. Ja toch? Ja toch? In chami kwa rechter. De san samo poti. Toch? Dus hier nou. Zij je moest doen. Je moest bedanken rustig. De giwan tramang. Toch? Nog een play no one tje prut. Nog een play one. Tak je play echte man. Want ano look you moro. You aan je 2020. 21 jaar langer. Je probeert via politiek. Voor manipuleer libisma. Je probeert voor. Hier nou. Aan je 2020. 25 midis nang kusing omek jonge nieuw leiders. Mi sabi ka accident. Mi tekwa besluit. En de man pitak asari. Jere? Is dat weet je? Dat mo sorry. Mo sorry. Mijn actie aan natuur. A mafa kondre jaso. A krakti dat mo actie. De yum da langa libi. Fushi sa me tegi you. Gado musgi langa libi. Meki sabi. Tak jere no. Sami tak jati de. Def na natuur. Lop asrana volk. If a natuur lop wisranang. Dan wat chawan change konya. Wat chawan oh, like voor de leiders hebben dat in de mofo. Maar uitvoering nul. We gaan dingen uit of the box doen. We gaan geen nepotisme meer doen. Toch? We gaan geen familiair dingen meer doen. Dat gaan wij als wisranang bewijzen. Toch? We doen een movement. Voor sorry Falcon. Dus hoger. Sayo moest doen. Sayo moest doen. Tamara mate te wiki. Ilukumi live. Of kan je lukumi. Want we mij lukken voor fake account. No sweat. Mine delete no man. Toch? De liep a astrana mama. Libi wisra na rustig. De go nyami pensioen. Toch? Want de grond zei teki na reis dek. Zogenaamd gisielo man. Nanga komme wijna. Nanga de voer zei furu. Nanga want igo zogenaamd 8 hectare. Igo mek oso. Mimik karneng hoekan. Woensdag. Woensdag. If me call live of one day me call live. You max up once ani. You max up once ani. Me pot alla documenten of you. Wat a sanfju sari. Jere? A sanfju ko sar tumsi. Want you ne begrijp. Tak jong wan moest ik over. Tak? U liba siki dat jong. Against a constant. Constant als Samson we go door jong. Ik kan het niet begrijpen hoor. Echt. Ik kan het helemaal niet begrijpen. 45 jaar onafhankelijkheid we go. Mitena voor agesta kude afhankelijk ete. Dan moet ik wel een paar seconden stilstaan ja. 45 jaar. Dan mitak je herdenking. Unaf go feest. Mina, dus en mi jere tak me go feest. Gisang mi go feest. 45 jaar. Dan heb je weer een paar grappenmakers. Ze denken weer Surinamers en de kiezers weer te krijgen. Dus Ching zijn er nu 12, 13, 14, 15 jaar. Sana beleid, jonge regering. Hoe gaat? Zij je liefje dat Chino. Zij kom op. Sana Ching toekomst.
Je zet werkgelegenheid. Ube bali toch, ima pa fene, igwa bauta toch. Sayu dugi de jongwang. Dat die de wat tu jongwang, wat ik selo, jere no, if you not doing, mio kanga bond. Mo poto tu atal ma mek de mek wa bond. Met take hard. Ere? Da ala de rokomang, do mek mo mek de man sa wan echt eerlijkheid, dan mo sende go na bond dati. Me sukuno no wa man. Me sukum set wa mara hogar, dan mo soryu. Mo soryu. De chisa de 30 jaar se gwa skoro no de. Hogar isa omem chino man gwa skoro. Maar dadelijk ook al huis aan huis bakken. Fuga stemmen jullie van me hoor. Ik ga redden, ik ga Suriname redden hoor. Ja, ik ga Suriname redden. Laat jullie van de gek houden hoor. Wat extra naam. Wat gaan jullie 2025 aan de mensen vertellen? Wat gaan jullie aan de jongeren vertellen? 45 jaar onafhankelijkheid. Ga een aantal gebouwen van onderwijs kijken voor de jongeren. Is er een gratis internet? Hebben ze verlichting? Goluku zijn 45 jaar langer. Hoe gaat? Ooro je tapu. Luku je leeftijd. Asem rommel wagodoro. Asem rotzooi wagodoro. Dat je sa tijd voeren. Je voeren. Je nepotisme. Alle de soort sanity. Goluku na speaker wan leesi. De takken aan speakertje. Ik ben meneer Hoogaard. Wat heb ik voor Suriname gedaan? Wat heb ik voor de jongeren gedaan? Wat heb ik voor de werkende klasse gedaan hoor? Ik ben meneer Hoogaard hoor. Kijk, speakertje. Doing Hoogaard. Dan if jij cho, dan speaker op piki you. Maar if you wiswasi, you know what takru atulibisma, as speaker no piki. Want alle de bakru long way toe. Alle de san piki de long way. Want jij no libisma, je gers libisma. You ati blaka. Want je taki. Toch? Je tak over distanga dati. Maar you na moro bigi racist sami sabi. Isas mana mi tak hogi. Mina na kusing tak. Isabete. Mim gooi naar verleden. Moet ik in het verleden gaan? Mim tegen de volgers mi. Mim tegen de stranaf maf mi. Mim tegen de massa wakabakayu. En tap de ai. Na brende breni. Jere na hogi. You must tapu. You must tapu. En if you know what tapu, hoor je ati takwali wat de demi no reiko met you. Dan mo actie live. Lek voor wat ma elongi bitama yere tak bidemo fodoro. Wa constant amanaman takangami. Want anadis me wa gonama. Mamai chibri jimi. Im look bom. Tak bi oko live na ngayu. Dawe go discussie. Dawe tak fa sam taki. Dat ik leg me uit. Nang kusing na wara. Isabita. Oké. Je moet spieken me. Ja? Want je hebt niets kunnen betekenen voor de werkerklasse. Alleen maar verhoging ken je. Ino sap trasani. Juno sap trasani. Juno is zo'n probleem. Je pot libisma. Ja toch? Want je actie verhogen. Als dat niet komt, ga ik op straat gaan. Wat ga je kunnen betekenen? In een sapsa. Als sardine op een 10 golo. Wat kilo op voor op een 20 golo. Actie moromoni. No bigi actie stabiliteit. No bigi actie met een koers guagro. No bigi actie tak wat er aan faya naf pai. Dat is actie. Tak jere no regeren. Sana yu beleid de 5 jaar. Want die tijd dat stromen op, water op, weken belasting kom, huurwaarde belasting kom. Sana yu beleid. Regering, nee,
Je play Karansa. Want je hebt 180 TV of 70 TV niet. Maar voor, je snapt ze je taki. Je hebt 3 tongen en een vertongen. Je hebt 3 tongen of wat tongen voor koti. If je kon echt, de man voor jou. De rokoman voor jou. Bigi actie regeren. Misabi, er is 10 jaar gestolen door mijn eigen regering waar ik heb gejoind als de lichtpaarse. Maar weet, unomataka san sotok, santoki, misap dat de man voer, maar me voer het toe, de man make me voer het juist toch. Surinaamse paspaartbank, 54.000 euro heb ik zogenaamd een perceel gekocht van de meneer Sitaram van Melkcentrale. En je weet, er is ook tjoekoe betaald toch, aan Kromosoeton. Ik weet het niet hoor, is fake nieuws hoor. Maar je weet, ik zeg soms dingen ook fake toch. Maar dan wordt het breaking news toch, hoogaard? Moet ik verder gaan, hoogaard? Toch? In plaats dat je met Santoki gaat praten, luister nou. President, Watra jong, Faya jong. Hey, hoe kan je hem een vrijstelling? Van benzine jong. Huh? Hoogaard? Maar nee, eigen belang. Bij wat belang? Mijn belang. Ja toch, hoogaard? Na de belang dat je gaat doen. Je dat je consort door zee. Ja toch? Je consort door zee 5 vallen. Robert Amarali, ex-VP, kota kan je toelezen toch? Op 3 lezen. Melee. Reno. Dadelijk je begint diki van een kusin sabi. Ja toch? Utaki toch? Je na ramdin. Buiten na president. Na utaki toch? De man bida want to anta sa anto. Ja toch? Daarom taig je nooit meer paars. Aan miscrifatie toch? Nooit meer paars. Licht paars. Sorry. Isabi? Wami lijn matina paars. Maar alla golukude. Next. Zo klagen de klagen. Daarom mitaki. VAP. Die 11-12 zetels van Red Suriname was het Santoki. Santoki. Je bent ook gewaarschuwd. Luko. Van je gaan om naar desma. Want in een winst zomaar. VAP no kona 20 zetels zomaar. Na de semman die zie. Sagwa lichtpaars. De helikopters naar de massa kona paars. Vernietig NDP. Als sodo vernietig VAP toe. Want me shide logo. Me shide toch? Me shide logo in VAP. Me shide. Daarom 2025 te jaren. Never VAP. Ook geen VAP. Dan moet het je ook niet bewonderen. Waarom het komt hoor. Dat we takitak met taxani. Maar check aan movement. Check aan movement voor Wisrana. En mensen. Tamara. Dan me go. Lafu. Mina gaan we secretaris voor me. En dan gaan we een beetje zaken doen morgen. Ja toch? Dat ook niet. Dat bespreekt me. Kamla, wat is Jaruzo tapio na? Oh. Beetje maar op een discussie dat. Maar goed. Volgers. We moeten kritisch zijn. Want Sansa met u de laatste 10 jaar. En de jaren 45 jaar. Laten we naar die 45 jaar. Laten we naar die 45 jaar. Voor onze jongeren. De ones zij komen. Daarom met tegen jongeren. U praat af video die zo voor mogelijk. U moet arki. En leer uit de fouten. Anders 2025 of nog eerder. Misap zei hij met Takasanati. Want voor mij is niets meer breaking news. Dat Koluku
Voor zet akonder is eindelijk. Koluku. Weg met nepotisme. Weg met eigen cv's. Weg met familie cv's. Ja? Ko tapu. Nanga reso sanati. Ko lipwa boons ranang. Ko lipwa lobby's ranang. Laten we stoppen met racistische uitspraken. Laten we een keertje ermee stoppen, man. Het brengt ons geen meter verder. Niets en ook niets verder. Lobby wang, wisranang. En de sma satak dogo staak. Nogo staak alsjeblieft. Mi sapsa metaki. Nogo staak. Want de regering on nakuwa massale ontslag. Na juwa-odening. Want hooguit op 60 salaris. A juwa-odening. Me bar uno. Me bar uno. Uno go a strati. Want a stem. Sa we go tak we go stem 2025 baka. O do next la. Some people want taki. If waka baka hooghard. Dat 2025 wat dede in een film baka. Want Tamara hoe kita ko gaan op straat. Massale ontslag. Tek je eiluku. Mi be tego no. Mi sapsot informatie mi abi. Want hoe gaat naar een familie. Naar een esma. Naar een 60 naar een sebi salaris. As da balkon os don da do lukuno. Oh, maar dat we fetieren. We tekwan afkatieren. Dan pa je afkatijueren. Dan ben je een jaar verder. Zonder salaris. Want dan ga je ook niets voor je kinderen kunnen doen. Eis de regering andere dingen. Tak naar een regering. Want ik weet wat er afgesproken is. Mina beta pe hooghard. Maar je moest de eerlijk naar de leden of je toe. Je moest de open naar de leden of je toe. Ja, je moet de open naar de leden of je. No lei. Want je lei naar de kakalaka tififi. Je lei naar de kakalaka tong of je. Je lei. Je manipuleert weer mensen. Na lek van pauta, mek je drinken papa 2010. I chechi 63 of 27 graden. Ja toch? Dat tirena day. I want draai maestro. I want play maestro. Omdat met dat. Maar goed. Mensen politiek moet je begrijpen. Ik praat niet. Ja, nou kom je antwoorden. Mijn tak een voordeel voor VAP. Met tak een voordeel voor Asranaman. Wat is dat probleem? Dat je normaal lossen op. Wat strategie aan een oplossing is er? Er is maar gewoon een supermarkt. Er is maar gewoon een slagerij. Dat we klagen. Tak na de weekry mij op. Sani. Ik ben geen VAP'er hoor. Maar goed. Ik ben heel duidelijk. Ik ben geen VAP'er. Wat kan ik niet begrijpen? Praat u nu voor het VAP of voor het volk? Ik praat voor het volk. Dan moet je goed luisteren hoor, mevrouw Henna Korandé. Goed luisteren wat ik zeg. Niks is moeilijk, of tenminste Surinaams is moeilijk. Ja? Dus, hoe gaat de eerlijk naar de smafju? Zo de balans, dan moet ik aan je leti of in a leti. Show me your motion. Show me your motion, dan weet ik. Ja? Volgers, dat hebben we het gehad van vandaag. Vandaag is zondag. We zijn voorzichtig naar COVID. COVID-19. Ja. Want
Weet je volgers, wanneer ik praat ik gedocumenteerd. En binnen taxa zomaar kon job op taki dat je nog man krim boendalen. Binnen job op taki zomaar. Maar ja, ik heb opgemerkt dat er volgers zijn die kritisch zijn, maar zijn volgers die het soms niet begrijpen waar het om gaat. Dus, kom nou takkie. Ik ga het niet zeggen, lieve. Ik hoop dat ik het breaking news. Ik hoop dat ik begrijp, samen takkie. En voor een begrijping, mijn appnummer is bekend. Dan moet ik leggen uit dat hij bij me, dan leg je morgen uit. Isabi, volgens nog alle volgers over de hele wereld nog bedankt. Na uw tijd en moeite voor het half uurtje of 5 uur naar mij te willen luisteren. Hoe goed of slecht, als ik iets negatiefs heb gezegd, vergeef me. Maar mi takwan sa fout u piki mi. Ja, mi pur mi barba, trawantak a barba wes do morabo. Maar mi be apwan sa mi srefi en mi beloof mi kra. En teme me hoor mi na mi belofte gi mi kra. Dus mensen, u volgt de regering kritisch. U volgt de leiders kritisch. Lek van mi takenkba. En dan maak die stanga dati. Aantal leiders van ons. Dan ga ik het weer zeggen. Agestan na siki de siki. Lek van mij takken neng roso siki. Trouwen op. Wang nepotisme siki. Dus volgers. Utang kritisch. U volgt regering kritisch. En UNOSREF kan bepalen of een verkiezing komt, of nog een plus, of nog een min plus, zou het jaren geven. Lobbywang, ik groet iedereen. Ik wil nog iedereen bedanken om mijn video te sharen op YouTube of op Facebook. Prettige zondag, misschien alleen ik kom, dus als zegen en kom. En Lobbywang, met jullie kracht en zegen. Want we hebben een aantal volgers, ja. Alamanting, met kies den Seiji. En ik wil iedereen bedanken. Het is niet echt veel. Het was echt een beetje, maar in mijn karopalen in de trouwen kan de hoera. Dus ik ga het maar zo doen. Lobby voor iedereen. En nog bedankt voor de wijze woorden die ik elke ochtend krijg van een aantal volgers. Ja, dat geeft mij de kracht. En aan natuursrevi en Jimmy. Als ik iets verkeerds heb gezegd, I'm sorry. Ja, maar dan zijn jullie daar om het te verbeteren. Je zei dan, u change me, u takangami. I'm open-minded. Mina out of the box. Moet aanvallen. U tan share video. Nog bedankt voor het sharen. Lobbywang. En ik zou zeggen, ja. Die alle vijanti mi na vijanti. Mijn enigste vijanti in Alibi na oneerlijkheid. Mijn enigste vijanti die si na sma sang no Alibi eerlijk. De wan wakat op Libisma en den aan Libisma sting voor bereik den doel. Dus mensen, udaai. We zijn met 600.000 Surinamers. Ook met ongeveer 6 tot 700 diaspora. We hebben iedereen nodig. We hebben iedereen nodig. Anno 2020. Wie is er aan? Laten we die change brengen. Laten we die out of box denken. Laten we allemaal die nu 13, 12 jaar en die geboren worden, een heel goed Suriname geven. Mensen, gaan jullie met respect om. Lobbywang. Prettige zondag. Dank je. Ciao, ciao.
ding. Mi moye pino moy nek te maken nanga ding. Dan de pote receive jirimi. En de pote olia broko mi. Ma de leite no kama. Bika mi na mope. They use me mi shwiti. Ma de sa baby mi. Dai sa de si pa mi swa. Bika mi na korexi. You must have nanga mi. Bika de sa broko mi. Dai no man nanga dini. Na de fe ati de na dorose. Na de fe ati de na dorose. De wasa di famine. Mi moye mi no moy next to maken nanga ding. Mi moye mi no moy next to maken nanga ding. Mi moye mi no moy next to maken nanga ding. Mi moye mi no moy next to maken nanga ding. Mi moye mi no moy next to maken nanga ding. We mi so moy moy boy next to maken